En toen kwam ik even op een oranjevergadering in Café Hamburg. Nou, dan begint die vergadering zodanig dat de zaal vol zit. Iedereen ging naar die vergadering. Waarom zeg ik? Nou, ik zeg nog maar, ik word wat je noemt niet. Die wordt wat een betere tegen. Toen hadden we zo'n hurder tegen gekregen en de koen volgde meer rekening, dus ja, stelde ik al je bij ons. Wat maakt je